was dus een Efteling-theater waar de afgelopen jaren sprookjesachtige musicals werden. Daar werd er gespeeld natuurlijk. En er waren de vier leden van Zong en Gelukkig werden daardoor geïnspireerd. De mooiste en leukste liedjes hebben ze in een nieuw jasje gestoken. En ze hebben daar nu vandaag vier hele prachtige dames bij. Jullie hebben ze net natuurlijk ook allemaal gezien en gehoord, want ze hebben net het Negen Kleine Festijnlied gezongen. Ze gaan vandaag voor jullie nog veel meer zingen. Dus laat je horen voor Zong en Gelukkig met de Efteling Musical Show. Het is een zwaar bestaan.
Hebben jullie het leuk? Ja! Ik hoor nog niet zo heel veel. Hebben jullie het leuk? Ja! Wat leuk dat jullie er zijn. Wij zijn de jongens. En de meiden. Oké, en de meiden van Zang en Gelukkig. En wij zullen voor jullie de beste liedjes gaan zingen van alle Efteling-shows. Zoals Kruimeltje, Doornroosje en Droomvlucht. Maar niet te vergeten, ook een exclusieve preview van de nieuwe musical Pinocchio. Die in september in première gaat. Ja, en jullie hebben net al een paar nummers gehoord uit een musical. Die gaat over een klein weesmeisje met een grote bos rode krullen. Weten jullie dan over wie ik het heb?